In het Café Varaduzum is schreeuwster Boukje Wietsma onderscheiden door commissaris van de Koning Arno Brok. Ik heb ooit een keer een Frieske aanger gekregen en dat vond ik al geweldig. Ik dacht, nou dan is het van mijn hele leven niet genoeg. Maar nou kwam commissaris Brok van de man en toen waren ik hierheen gebracht. En dan overvalt het die. Dan ben je gewoon een beetje verstuiverd, zeg maar. Ze had safvolle dingen, gedichten, boeken, producties, poëzie. Nou, in de brede zin van het woord. Maar ik heb al afspullen, versjes. En als iemand dan al 40 jaar dit werk doet voor uw staal, dan verzin het zo een kennelijke onderscheiding, denk ik. Vind je me mooi uitzien, de onderscheiding? Ja, ik zie nu in het licht dat er blauwe vlakjes in zitten. Dus het ziet er mooi uit, hè? Feestelijk, kroontje erop. Nou. Maar je moet hem nog goed bestuderen, haak wel terug. Ja, ik zal het dus eens even echt naar zien. Maar ik ben er wel echt oprecht heel blij mee. Ik vond het een hele mooie tastspraak. Dat rekken mij wel, ja. Lok wensen ermee. Dank u wel.